Als je van beren leren kan, van slimme beren leren kan, is dat iets wat je echt proberen moet. Yo mensen, leuk dat je kijkt naar mijn eerste video op dit kanaal. Mijn naam is Robin. Ik ga plug-in video's maken. Minecraft servers, alles over Minecraft servers. In ieder geval, wat we vandaag gaan doen is een server maken. Het begin van een Minecraft server. Wat we nu als eerst gaan doen is dit dingetje downloaden. Ik heb hem al gedownload. Je kan het vinden hier zo. Serverfiles, link staat in de beschrijving. Daar kan je alle serverfiles voor een 1.11.2 server vinden. Oké, nou, dan heb je dit mapje. Hier staan de files in. Nou, die sleep je op je bureaublad. Kan je hem wegklikken. Nou moet je even kijken wat voor systeem je hebt. Heb je een Windows systeem? Klik je op run windows.bat. Heb je nou een MacBook? Klik dan op run MacBat. Als je nou iets anders hebt, een Ubuntu of zo, dan moet je naar deze website. Link staat ook in de beschrijving. Dit is dus voor Windows, dit is OS X, dat is MacBook dus. Linux bijvoorbeeld, als je daar voor een server wil. Die staat hier ook. Dan moet je dit allemaal doen. Dan weet je waarschijnlijk zelf wel. Ubuntu. Hier staat dit tussen. Gentoo, etcetera. En nou ja, in ieder geval. Wij hebben een Windows. Dus wij klikken run windows.bat. En dan geeft hij een error. Omdat hij de file spiget.jar niet kan vinden. Dan staat hier de file spiked 1.11.2. Dan moet je 1.11.2 weghalen. Zo, die is weg. En als het goed is, kijk, dan start hij nu gewoon normaal op. Nou, dit is dus het comment wat hij uitvoert. Nou, loading libraries. En dan moeten we even wachten. En dan doet hij het niet. En dat is fijn. En weet je hoe het komt? Ik weet hoe het komt. Oké, je gaat naar de aula. Hier staat de aula. Die zet je op true. Dit zijn even wat andere files van mij. True. Je klikt op save. Je klikt het weg. Nou ja. Dan moet het goed zijn. Dan klik je weer op run. Dan gaat hij weer laden. Dan wacht je een paar seconden tot hij verder is geladen. Kijk, je ziet de server staat helemaal op. 13%. Dus de wereld aan het genereren. Trouwens, als je ook deze overzichtelijke files wil, dan moet je even Notepad++ downloaden. Link staat ook in de beschrijving. Dat vind ik gewoon heel fijn om in te werken. Nou, dan zegt hij is klaar. Dan stoppen we de server. Doe je gewoon stop tikken. Dan gaat hij al saven en dan press a key. Nou, dan klik je op een key. Oké, nou zijn alle files gegenerate. Hier kun je plugins, logs als de server is gecrashed, de normale wereld in de server, de netherwereld, de endwereld. Nou, de banned IP's van je server. Nou, niemand is nog banned gelukkig. Banned players. Bucket, spreek voor zich. Commands, spreek voor zich. Aula, heb je niks meer aan. Help, spreekt eigenlijk ook voor zich. Je moet zelf een beetje uitzoeken. Heb je eigenlijk niks aan. OP's, mensen die OP heeft in de server staan erin. Permissions, hier worden alle permissions opgeslagen als je een permissions plugin hebt. Dit zijn de server properties. Die openen we even met Notepad++ edit, zoals je ziet. Daar is het al. Nou, dan gaan we nu even kijken. Generate zijn niet aankomen. Op permissions kan je zo laten. Allo nether. Als je nether uit wil, zet je dit op false. Level name world gewoon zo laten staan. Enable query. Dat heb je soms nodig voor voor websites. Die kan je dan query board hebben ze dan nodig. Dan moet je dat gebruiken. Nou ja, oké. Allo flight zal ik uit laten staan. Dit betekent, zeg maar, het is zeg maar een anti-fly hack van Minecraft zelf. Nou, ik zou het gewoon uitzetten. Announce player achievement. Als iemand een achievement krijgt in Minecraft, dat het in de chat wordt gezegd, dat iedereen het kan zien. Ik zet het meestal uit, want het is meestal irriterend. Irriterend, ja.
Proxy Connections. Ik weet niet precies wat dit is. Ik gebruik het nooit eigenlijk. Serverport. Dit is de serverport van je server. Dat is normaal gesproken 2565. Default port is dat. Je kan het altijd veranderen. Als je meer servers op je computer wil draaien. Max world size. Kan je altijd veranderen. Dit is gewoon default. Ja, eigenlijk is Minecraft bijna unlimited. Level type default. Dit zou ik laten staan als ik jullie was. Enable recon. Dat heeft ook weer met Minecraft een site of zo te maken. Level seed. Die kan je een seed invullen als je die hebt. Force game mode. Ik weet niet meer precies wat dit is. Server IP. Dit, als je hem op je eigen computer draait, kan je dit gewoon leeg laten. Of als je echt het IP erin wil zetten, zit je erin. Oké. Network compression threshold. Oké, in ieder geval. Daar moet je ook gewoon niet aan zetten. Max build height. Dit is gewoon hoe hoog je in de server kan bouwen. Normaal is het gesproken 256. Spawn NPC's true laten. Whitelist. Als je een lijst wil hebben waar de mensen die kunnen joinen, dan moet je dat aanzetten. Dan moet je mensen whitelisten. Alleen die mensen kunnen op de server komen. Spawn animals, wil jij dat er beesten spawnen, dan zet je dit aan. Beesten, dus dieren, zeg maar. Oké, hardcore. Wil je een hardcore server aanzetten? True is aan, false is uit. Snoop enabled, zo laten staan. Research pack, als je een research pack link hebt, zet je die erin. Online mode. Als je gecrackte Minecraft accounts in je server wil laten, zeg je dit vals. Ik zeg er vast bij, je moet even een plugin installeren als je het vals zet, zodat mensen moeten registreren. Dus als ik bijvoorbeeld met een gehackt account op de owners account ga joinen, dat ik wel een wachtwoord moet invullen om op zijn in de server op zijn account te kunnen spelen, zodat je niet zomaar dingen kan doen. PvP, wil je PvP op je server aan? Zet PvP aan. Difficulty 1. Dit spreekt voor zich, je snapt het waarschijnlijk zelf wel. Enable command blocks. Wil je dat je command blocks kan gebruiken in de server? Zet het aan. Game mode 0, dat wou ik zeggen. Game mode 0 is survival. Game mode 1 is creative. En 2 is adventure mode. Oké, dit moet je zo laten. Max players, hoeveel mensen mogen er maximaal in jouw server? Zet dit getal gewoon op hetgeen wat je wil. Spawn monsters, wil je dat er mobs kunnen spawnen, skeletons, zombies, etc. Spawn, nee, generate structures, wil je dat er huizen worden generators, villages, etc. Wil je dat aanstaan op de server, zet dit aan. View distance, hoe ver kun je kijken op een server. Dit is maximaal, ik weet niet hoeveel dit maximaal is, maar je ziet het vanzelf. MotiD, dit is wat er onder de server staat. Ik laat het zo zien, dit is God Robin test server. Nou, dat zetten we erin. God Robin. Nou, mooi, leuk en aardig. Nou, dan heb je dit allemaal gedaan. Dan klik je gewoon op save. En dan ben je eigenlijk klaar met je server. Plugins gaan we een andere keer doen. Whitelist. Dit zijn dus de, hier kan je mensen indouwen die op de whitelist moeten. Subprovaders hebben net gehad. Permissions, ja. Alles gehad. Nou mensen. Bedankt voor het kijken. We gaan nog even laten zien. We gaan de server opstarten. Dan gaan we de server nog even joinen. Laat ik zien hoe je je eigen server kan joinen. En dan wacht je even. Tot het server aan is. Dan. Nou, dan gaan we naar Minecraft. Dan ga je naar multiplayer. Ik heb hier typisch veel servers. Daar ga ik niks aan doen. Dan ga je naar local host. Tik je in. Join server. Logging in, zegt hij. Dan wacht je even. En dan wacht je even. En dan laat hij de wereld. En dan zitten we in Minecraft. In onze eigen server. G. Dit is onze eigen server. Kijk, dit wat in de chat vindt, dat zijn achievements. Hier. Zie je. Dan. Player Robin Poop logged in with entry ID. In wereld. Oké, Robin Poop zegt, hey, als je nou alle permissies wil in je hele server, dat je alles kan doen, alle commands treden, tik je in OP en dan de naam, tik je Robin
Robin underscore poept. OP. Pling. Nou, we hebben OP. Hallo, hallo, hallo. Dan kan je game mode 1 doen. Is voor creative. Je kan alles pakken wat je wil. Et cetera, et cetera, et cetera. You know. Oké, dit was mijn tutorial, mensen. Leuk dat jullie hebben gekeken naar het tutorial om een Minecraft server te maken op je eigen computer. Veel plezier met de server en ik hoop dat je met veel vrienden erop gaat spelen. En dan zeg ik, mensen, later, tot de volgende keer. Dit is mijn eerste tutorial. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Doe even een like, abonneer hier beneden. Als je het leuk vond, natuurlijk, zet even een reactie. Ik reageer zo snel mogelijk. Op alles reageer ik natuurlijk. Leuk dat jullie hebben gekeken, mensen. Later. Dag.